allemaal toen mijn moeder stiekem voor een paard aan het kijken was, waar ik niks van wist. Ik dacht dat we aan het kijken waren voor een paard voor mijn moeders vriendin. Toen hadden we Verona. Bij Verona heb ik ook meebetaald. En nu hebben we haar laten stallen op Manege Middelhof. Toen wou ik graag eigenlijk ook een pony. Dus toen zijn we naar verzorgponies gaan kijken. Toen hadden we Talien en Hea gevonden. Toen ging ik samen met Tatum, mijn vriendin, gingen we Talien verzorgen. Toen moest Talien helaas weg. En toen kreeg ik mijn eigen pony. Nou, eerst zei mijn moeder dat we voor een kanaal een pony gingen kijken. En toen ook allemaal dekjes en dekens mochten passen. We gaan met Tess gewoon naar sterren kijken. En ze weet dus van niks, dus alles wat jullie hierna zien is gelogen. Nou, uiteindelijk bleek het dat ik een pony sterren voor mijn verjaardag kreeg. Dus ik wist helemaal niet dat ik een pony kreeg. Wie is dat? Ja. Snel heb ik een pony. Ja. Ja. Ik voelde me heel blij toen ik sterren zag. Ik kreeg een warm gevoel in mijn hart. Nou, om sterren te hebben was wel een beetje eng, want ik had ineens een pony. En we hebben samen wedstrijden gedaan, allemaal leuke dingen gedaan. We hebben gecrossed, we zijn naar Bixiedag geweest. We hebben heel veel prijzen gewonnen. En toen gingen we op springwedstrijd. En toen liep ze op een gegeven moment niet meer lekker. Kim die was aan het springen met sterren. Toen had ze een pijntje in haar hoek. Toen zei daar iemand van, ze loopt niet lekker. Toen hebben we haar naar huis gebracht. Heeft ze bijrust gehad, stalrust. Is de dierenarts gekomen, die heeft een spuit erin gespoten. En foto's laten maken. En toen bleek het dat ze de hoefsels had. Toen zijn we naar Bodegraven gegaan. Die heeft er gipsjes op laten zetten en hoefijzers. Met een soort van spul. En daar is ze dan ongeveer een paar weken gestaan. Toen mocht ze weer naar huis. Nou, op een gegeven moment ging het beter. En toen ging het weer slechter. En zo bleef het maar doorgaan. En ze had heel veel pijn. En nou, ze is 3 keer vervangen geweest. En toen zei mijn moeder van, ja, dit doen we niet meer. En toen hebben we haar laten inslapen. Er is gewoon geen andere sterren. En er is gewoon, elke pony heeft zijn eigen karakter. Maar geen enkele pony die is precies hetzelfde. Dus, ja. En toen gingen we kijken voor andere ponies. Toen zijn we bij Flair geweest en alle andere. Toen kwamen we uit bij Belletje. En die heeft eigenlijk gewoon een soort van weer op adem gezet. Waardoor ik weer rustig verder kon denken. Toen ging ze door de keuring heen. We dachten dat ze afgekeurd werd, maar ze is toch goed gekeurd. Godzijdank. En toen kreeg ik bel. Ik was heel blij. Het is wel raar. Ja, nu denk ik van, hoe kan ik me eigenlijk nog voorstellen dat Sterren mijn eigen pony was? Nou, op het begin wou ik, het enige wat ik toen nog wou is Ster terug. Ik wil het nu ook nog wel nog steeds, maar ik wil Bella ook nog wel gewoon houden. Nou, ik voelde me schuldig omdat ik van Bel houden en nog steeds van Sterren, maar dat was ietsjes minder. En daar voelde ik me heel schuldig over. Ik was heel verdrietig. Ik wilde eigenlijk gewoon één ding, ik wilde Sterren terug. En uiteindelijk heb ik me er wel een beetje overheen gezet. Want dan zeg ik gewoon tegen mezelf, Tess, je hebt nu een nieuwe pony, daar moet je er ook gelukkig mee zijn. Sommige kinderen die krijgen hierna geen pony meer. Nou, dan ben ik wel echt heel blij dat ik hem wel krijg. Dus dan vond ik het wel fijn. Wel is geen vervanging, maar ze was wel altijd al mijn droompony geweest. Van een bruine pony en dan een beetje dezelfde kleur maan als ik mijn haar heb. Om wel te hebben. Het is wel heel fijn en
Ik vind het ook heel leuk. Want ik speel ook heel vaak met haar en ik doe leuke dingen. Ze heeft daartje op haar kont. Springen, dressuur, proefjes, spelen. Allemaal van dat soort dingen. En is het anders dan dat we doen met Bel dan het was met Sterren te doen? Ja, want met Bel is springen wat moeilijker. Met Ster kom ik gewoon zo woeps overheen. Nu moet ik Bel helpen. En eerst hielp Sterren mij. Sterren die had dan gewoon heel veel geleerd al. En die vond springen ook echt leuk. Bel vindt het ook heel erg leuk, maar ze moet er nog even aan wennen dat ze springen leuk vindt. Want nu denkt ze van, wat vind ik nou eigenlijk leuk? Ze moet dus nog eventjes leren. Ja. Ja. Als je een pony kwijtraakt of die pony moet verhuizen, maar je hem niet meer terugkrijgt. Wat je dan moet doen is gewoon vragen of je een manegeles mag. Met de manege ponies. Want dat is wel erg fijn. Want mijn Binky die heeft me weer op weg geholpen naar wat beter. Iets beters. Dus ik ben gewoon weer gaan rijden en ik Binky gaan leasen. En vraag vooral om een pony te gaan leasen. Want dan heb je weer een beetje het gevoel dat je een eigen pony hebt. Ook al rijden andere kinderen op. Dat maakt niet uit. Je hebt toch nog wel een beetje het gevoel. Niet weggaan, gewoon er blijven. Want het helpt toch weer. Doe dan vooral de pony waar je erg veel van houdt, van de manegebonies. Waar je vroeger heel vaak op hebt gereden. Dat is bij mij natuurlijk Binky. Nou, als je af en toe aan je pony wilt denken, maak dan een doos ervoor of een hele mand van je oude pony. Want dat heb ik ook. Want ik heb allemaal spullen van Sterren en dan doe ik het allemaal bij elkaar. En doe ik dan in één hele mand. En dan schrijf ik het in mijn kast. Als ik er dan weer even wil zien, dan pak ik het weer. Dan spreek ik het over heel mijn bed heen. Word je dan niet verdrietig als je dat ziet? Ik word blij en verdrietig. Blij en verdrietig. Ja, blij dat ze nu geen pijn meer heeft. En verdrietig omdat ze er niet meer is.